We staan nu voor Lombok 39 en we gaan vandaag iets luier doen. We laten ons lekker wegbrengen naar Wierumerschouw. Om het noordelijke deel van de tweede etappe van het Pieterpad te lopen. We hebben een paar weken terug van Adorp naar Groningen gelopen en nu gaan we van Wierumerschouw naar Winsum. En hoe koud is het? Het is hartstikke koud. Het is op het ogenblik denk ik min 2 graden. Gevoelstemperatuur gewoon weer min 30. Dat is makkelijk aanhouden. Vorige keer was er nog een zonnetje bij. Die hebben we nu niet. Dus het is nog kouder. Het is hier ook mooi wit buiten. Ja. En hartstikke mistig. We zijn hier bij Wierumerschouw. We zijn hier naartoe gebracht door Rowena. Dus we hebben heerlijk ontspannen kunnen zitten. Wierumerschouw is zo genoemd omdat een schouw een boot is. Er was hier een voetveer. En dat voetveer is verkocht toen de brug gebouwd werd aan Hamming. En dat is waar we tussen de middag gaan lunchen. Dus zo is dit weer met elkaar verbonden. Het is echt koud, zeg jongens. Slecht weer bestaat niet, alleen slechte kleding. En wij hebben ons heel warm aangekleed. Dat zelfs als we stilstaan het niet koud krijgen. Tenzij we onze handschoenen uitdoen om de apparatuur te bedienen. En dat doen we voor jullie. Dus like, abonneer en deel onze video's met mensen die ook van wandelen houden. Want hoe meer abonnees wij hebben, des te beter kan iedereen ons vinden in YouTube. Ze rijpt allemaal op het land. Oeh, spekglad hier even. Ja, je moet echt wel uitkijken hoor, want voordat je het weet lig je op je snuffert. Als er maar iets water ligt, dan is het glad. En hoe is het ijs op de sloot? Even voelen. Oh ja, is ook hard. Wat een mooi kerkje is dit, hè? Ja, dit is een 13e eeuwse Romaanse kerk. Met heel bijzonder een dwarszadeldak bovenop die toren. Ja. En die dakpannen die zijn bol en hol. En dat zijn dan monniken en nonnetjes. En hierachter is een toilet. Voor de wandelaars. Ja, en de kerkgangers. Dus voor iedereen die het Pieterspad loopt, als je nodig moet, dan kan je hier. Maar dit zijn de bankjes. Ode aan het Gronings Kunstenaarsgezelschap De Ploeg. Ja. Met de poten zijn kwasten. Self-service. Koffie, thee, cornetto, split. Ja, een heleboel ijs hoor. Met een Senseo. En een waterkoker. Stopcontacten, stoeltjes. Kijk eens wat het pad hier voor ons doet. Dat gaat naar rechts. Oh, dan gaan we helemaal de verkeerde kant op. Dus gaan we weer terug. Om iemand te citeren, ze doen het erom. Ja. Dan gaan we dus gewoon weer terug. Ze doen het erom. Die koeien dansen eroverheen en wij doen moeilijk waarschijnlijk. Lijkt wel duingebied zo. Ja, echt wel mooi zo, hè? Ja. Mooi stukje. Ja. Met watertjes zo allemaal erbij. Ja, leuk. Een fotootje van maken. Mooi betonnen bankje erbij. Ja, leuk ding. Ja. De Wetsingersluis. En dat is een schutsluis hier in het Reitdiep. En die heeft dus een ijzeren draaibrug uit 1875. En tot 1930 heeft hij dienst gedaan. En de sluis is nog om de stad Groningen tegen hoog en laag water te beschermen. En, Carla, hoe koud is het ondertussen? Het is helemaal niet meer koud. Ik heb het gewoon warm. Nee, maar het is wel koud. Ik kan het op je jas zien, hè? Ik denk min 2 of zo. Okay. Nou, dat was ook de voorspelling dat het nou zo min 2 zou zijn. En dan gevoelstemperatuur min 4 tot min 6. Nou, dit was de Wetsingersluis. En nu gaan we op weg naar de Wetsingerzijl. En wat is de Wetsingerzijl? De Wetsingerzijl, dat is een oude sluis in de Sauermaar. Pal naast de monumentale Margriethoeve uit 1792. En die Wetsingerzijl is dus gebouwd met wulfmuren. En die zijn kenmerkend voor de Groninger bruggen en sluizen.
Rechts heb je weer de sluisdeuren. En wat je goed kan zien, die bolle muren zo aan de linkerkant. Oh ja, ja. Met die metalen verstevigingen. Dat is dus typisch Groninger bouw. Nou, daar ligt het ijs op het pad. Ja, even, ik denk dat ik even door het gras loop voordat we achter... Oh nee, dat is ook helemaal bevroren hier. Even heel voorzichtig overheen schuifelen dan maar. Toch handig die stok opeens, hè? Ja. En daar gaan we weer naar rechts. En dan gaan we weer een heel stuk naar het noorden lopen. We zijn nu bij Gaaienbert. En hier gaan we even van het pad afwijken. Het pad gaat gewoon rechtdoor. Ja. Je blijft het Reitdiep volgen. Maar wij gaan even Gaaienbert in. Hier is de brug over het Reitdiep. Links heb je Gaaienbert aan zee. Wat inderdaad heel leuk is. Gaaienbert aan zee. Gaaienbert aan zee, zo heet dat. Oké. Prachtige molen, hè? Ja. Dus waar gaan we nu eten? Bij Gaaienbert aan zee? Bij Gaaienbert aan zee gaan we eten. Ja. Oké. Dat is dichterbij namelijk. Ja, Ik dat heb is mijn handen zo. nu vol. En ze hebben daar een vuur branden. Een vuur. Aha. Maar we hadden het niet koud, hè? Nee. Hallo. Ja, eten voor 2 personen. Ja, u mag een tafeltje uitzoeken. Ja, Kom ik zo bij. Oké. Ik denk dat ik het broodje Surinaamse kip neem. Wat neem jij? Ja, ook een Surinaamse kip, maar dan natuurlijk weer helemaal aangepast, van alles niet erop. Was lekker. Lange chocolade. Oh, daar heb je ook weer een bankje naast dat schuurtje. Ja, zie je, hadden we dus alweer gemist. Ja. Waar moeten we heen? Linksaf. Oh. Echt spiegelgat, vooral wat gesmolten is. Dus kwam er net een fietser tegemoet, die deed super voorzichtig. En we begrijpen nu waarom. Want het stuk waar we eerst gelopen hadden, was dit allemaal niet. Dan moeten we daar naar links, gelukkig niet op de weg. Er ligt een fietspad naast. Alle waterhoentjes die snel... Allemaal waterhondjes die helemaal bang voor ja. ons wegrennen. Zo, die laatste dan ook maar. Nou, het grote voordeel van dit weer is dat het heel rustig is. Hè? Ja. Dus we kunnen gewoon naast elkaar blijven lopen. Bijna geen mens op de weg. Hè? Ja. Nou, bergbranden lichten van het voetbalveld volgens mij. En je kunt de stemmen al horen hè, van kinderen. Het is damesvoetbal geloof ik, vandaar dat wat Oh, hogere vandaar stemmen. die hoge stemmetjes. En wat zal dan Winsum zijn? Ik denk dat dat het sportveld van Winsum is, ja. Oké. Het is het nu, als ik het goed heb, vlakbij. En loopt dit pad ook nog een stuk door Winsum heen, zeg maar door het centrum, zeg maar? Ja. Met, oh, leuk. Het einde van de etappe is vlakbij de boogbrug van Winsum. Echt heel mooi. Oh, wat wonen die mensen leuk zo aan het water met de achtertuin, hè? Ja. Daar is de beroemde brug van Winsum. Is dat de beroemde brug van Winsum? Ja. Oké, en wat is daar zo beroemd aan? Dit is de oude boogbrug van Winsum, Ja? die het noordelijke deel met het zuidelijke deel verbindt. En zo er ook één plaats van gemaakt heeft. Oké. In Winsum zijn 2 molens vlak bij elkaar. En molen de Vriendschap staat bij de Kerkstraat. En daar is inderdaad de kerk. En wat nou heel bijzonder is aan de kerk in Winsum is die trap naar boven. En daar is vast een reden voor. En die verschijnt waarschijnlijk in beeld. En Carla, hoe vond je de wandeling gisteren? Ik heb genoten. Het was vreselijk koud. Het was -2 en gevoelstemperatuur -6. En een zeer dichte mist. Maar dat gaf zo'n fijn gevoel van rust en kalmte dat ik echt
ontzettend genoten heb. Ik vond dit de leukste etappe tot nu toe. Wat zijn dan de plannen voor de volgende keer? Nou, de volgende keer, dat is voor ons doen heel snel. Dat is volgende week namelijk al. Ja, dat is snel hè? Ja, dan gaan we in Glimmen overnachten. Ja. En dan gaan we van Groningen naar Glimmen lopen. Oké. Tot de volgende keer dan hè? Tot ziens. Doei. Wat nou het leuke is van deze beelden met die mist, die kun je echt overal gebruiken, want niemand die ziet waar je bent. Nee, dat is inderdaad. Dat is wel heel grappig, ja. Maar dan denken mensen misschien wel van, god, die hebben ook vaak mistig weer. Nou, misschien kan ik de achtergrond dan vervangen. Lukt het? Zet probeert zijn microfoon aan te krijgen, maar ja, met die dikke handschoenen aan lukt dat natuurlijk van geen kanten. Zo'n heel klein. Heel klein rotknopje. Ik zal even in beeld komen staan hè, voor entertainment. Oh, bah, snotneus. Ja. Eigenlijk moet je net als zo'n paard die zo'n bak achter zijn kont heeft hangen. Ah, ja. Moet je er een onder je neus hebben. Ja. Oh shit, dat staat op video. Sommige mannen hebben dat, die noemen dat dan een snor. Oh ja. Oh, wat erg. Ik hou maar eentjes in het water. Ja, alle eentjes. Alle eentjes zwemmen in het water. Zo, en nu ben ik ineens helemaal alleen. Want Fred staat daar op mij te wachten. Want ik moest even de GoPro ophalen. En dat voor degene die zegt, ik loop nooit terug. Nee. Ben je nu toch 2 keer heen en weer gelopen? Gaan we weer, hè? Ja. En ik mag geen go, go, go zeggen. Nee. Dus, ja. Anders blijven we go, go, Ja. go zeggen. Dat wordt een beetje saai, hè? Ja, maar weet je waar dat van komt? Nou. Heel groot onderin dat scherm staat de GoPro. Oh, daardoor word je er natuurlijk aan herinnerd. Ja. Ik heb ruzie met mijn stok. Mens tegen stok. Wie gaat het winnen? Ik. Zo. Dat dat wel even duidelijk is, hè? Ja, je bent een winnaar. Er zit hier een chicane om de snelheid er een beetje uit te halen. Ja. Nou, mislukt hè? Ja. Ja, dat zou toch niet mijn hobby zijn, een buitensport hoor. Nee. Dan ben ik toch wel te... Wat zit ik nu te doen dan? Wel grappig. Niks voor mij hoor, een buitensport. En ondertussen het Pieterpad gaan lopen midden in de winter.